We gaan kijken naar de massaspectrometer. En de massaspectrometer is een apparaat wat veelvuldig terugkomt in opgaven en ook in eindexamenopgaven. Dus het is heel nuttig om daar eens wat meer in detail naar te gaan kijken. Wat is een massaspectrometer? Laten we daarmee beginnen. Met een massaspectrometer kun je onderscheid maken tussen verschillende stoffen op basis van hun atoommassa. Dus het is een scheidingmethode en het is ook tevens een methode om aan te tonen dat bepaalde stoffen in de substantie zitten of niet. Dit is vooral handig bij isotopen, want zoals ik al eerder heb gezegd, isotopen verschillen eigenlijk in geen enkele stofeigenschap van elkaar op eentje na, en dat is de massa van hun atoomkern. En de massaspectrometer maakt het mogelijk om een scheiding te brengen tussen verschillende isotopen. We gaan eens even kijken naar een schematische voorstelling van een massaspectrometer, zoals je die hier kunt zien. Verschillende onderdelen zijn aangegeven, onderdeel 1, 2 en 3. Nou, onderdeel 1 is een kamer waarin de te onderzoeken stof wordt geïoniseerd. Het is van belang dat alle atomen geïoniseerd zijn, een lading hebben. En dat kun je ook zien, want in onderdeel 2 worden deze ionen versneld in een elektrisch veld. Er wordt een sterk elektrisch veld aangelegd. Die ionen versnellen lineair tussen A en B. En ze schieten bij P met een hoge snelheid het derde onderdeel in. En het derde onderdeel is een kamer waarin een magnetisch veld heerst. En dat magnetisch veld heb ik aangegeven met een hoofdletter B. En je ziet wat er gebeurt in onderdeel 3, in de magnetische kamer. Gaan alle ionen gaan een kromlijnige beweging maken. Het is zelfs nog meer dan dat. Het is een perfecte cirkelbeweging. Hoe kan dat nou allemaal? Nou, dat gaan we bekijken. We gaan ook meteen bekijken dat aan de hand van dit plaatje je al het een en het ander kunt afleiden. Er gebeuren dus twee dingen. Eerst vindt er een versnelling plaats. En daarna vindt er een afbuiging plaats. Nou, laten we eens gaan kijken wat we kunnen achterhalen. In onderdeel 2 vindt een versnelling plaats. Omdat we weten dat er aan deze kant een plaat is die plus geladen is en aan deze kant een plaat is die min geladen is, weten we ook al meteen welke lading onze ionen moeten hebben. Die moeten een pluslading hebben. Immers, als een ion een pluslading heeft, wordt het door plaat A afgestoten en door plaat B aangetrokken. En dan krijgt hij dus een versnelling. Dan gaat hij zich steeds sneller bewegen door deze lineaire versneller. Hij schiet er hier uit. En hier hebben we dus te maken met een plus-ion die het magnetisch veld betreedt. En dan gebeurt er wat. Het ion gaat afbuigen. Dat kan natuurlijk alleen maar wanneer er een kracht is die naar binnen gericht staat. Nou, we hebben al eerder gezien dat je zo'n kracht middelpuntzoekende kracht noemt. Er komt dus een middelpuntzoekende kracht die werkt op ons positief ion en daardoor buigt het ion af in een perfecte cirkelboog. Welke kracht zorgt er nou voor de middelpuntzoekende kracht? Nou, als je even nagaat, we hebben hier te maken met een lading die met een snelheid beweegt in een magnetisch veld. En dan weten we al, wanneer je een lading door een magnetisch veld wilt laten bewegen, dan heb je altijd te maken met een Lorentzkracht die erop werkt. Dus ons positief geladen ion voelt een Lorentzkracht, doordat er een magnetisch veld is. En die Lorentzkracht zorgt ervoor dat hij gaat afbuigen. Nou, we kunnen tot slot, of niet tot slot, maar we kunnen ook nog eens gaan bekijken, kunnen we achterhalen in welke richting het magnetisch veld staat. Daar hadden we de linkerhandregel voor nodig. We hebben een positief ion, positief geladen ion. Zijn snelheid is in deze richting. We hebben een magnetisch veld en we weten in welke richting de kracht staat. Nou, dan neem je de linkerhand, de duim in de richting van de middelpuntzoekende kracht, want dat is de Lorentzkracht. De vingers in de richting van de snelheid. We hoeven niks om te draaien, want dat zou alleen moeten als ons deeltje negatief geladen is. Hè. Dan moest je precies de andere kant van de snelheid pakken. Dat hoef je niet, we hebben een positief geladen deeltje. De vingers in de richting van de snelheid. De
duim in de richting van de middelpuntzoekende kracht. En dan zie je al dat als je zelf meedoet met je hand, dat je je hand, je linkerhand zo moet houden dat je de veldlijnen opvangt. De veldlijnen komen dan het blad uit. Je beeldscherm uit. We hebben dus te maken met een magnetisch veld die zo gericht is. En onder invloed van dit magnetisch veld gaat ons positief geladen deeltje afbuigen. Hij maakt een bocht in de richting van de klok. Goed, kunnen we hier nou ook formules aan koppelen? Ja, en dat heb je ook vaak nodig bij opgaven. Bij het versnellen hebben we te maken met een spanningsverschil tussen de twee platen. We hebben ook te maken met een lading van ons ion. En wat geldt er nu? Doordat het ion van plaat A naar plaat B beweegt, verliest het een hoeveelheid elektrische energie. Die elektrische energie is gelijk aan Q maal U. En alle elektrische energie die die verliest, wordt omgezet in kinetische energie. Een half keer M keer V in het kwadraat. Dus hiermee kun je al de snelheid uitrekenen waarmee het deeltje bij punt B de magnetische kamer betreedt. Wat geldt er bij afbuiging? Nou, daar kunnen we ook een formule plaatsen, want bij afbuiging geldt, we hebben net al gezien, dat de middelpuntzoekende kracht die zorgt voor de afbuiging gelijk is aan de Lorentzkracht. En voor allebei hebben we natuurlijk een formule. Middelpuntzoekende kracht is mv kwadraat delen door r. En de Lorentzkracht, we moeten even kijken, want we hebben hier te maken met een deeltje, is b keer q keer v. En je ziet dan meteen dat je die v in de onderste vergelijking kunt terugvinden in die bovenste vergelijking. Nog even aangeven, hoe groot is hier r? R is de straal van de cirkel die je deeltje maakt. Kun je dus eventueel in het plaatje zou die kunnen opmeten. De massa is het massa van ons ion. Daar heb je tabel 25 voor nodig om op te zoeken. B is meestal gegeven in dit soort opgaven. En Q is natuurlijk de lading van het ion. En het hangt af of het eenwaardig of tweewaardig of meer is dan dat. Meestal is het eenwaardig. En dan is de lading gelijk aan 1,6 maal 10 tot de macht min 19 coulomb. Als die eenwaardig is. En deze waarde kun je terugvinden in de BINAS.